Televidente pomini na outra edição de Time Out. Agora em Time Out nós vamos ver que diferentes atividades que nós vamos juntos aqui. Na escola, também tem a abertura de novo, também tem futebol de hasta ex-international na rua, para ir para amanhã à noite, por certo. Nós invitaram para o senhor Leo de Hertog, o coordenador de movimento do barrio para nós bem press. Nós vamos Time Out. Cortiga se que nós vamos nós estamos conversando com o senhor Leo de Hertog. Presidente, dank porque estamos conosco junto com o senhor Leo de Hertog, com o seu permiso. Nós vamos fazer holandês. Leo, welkom. Leuk om je weer te zien. Kijk, Leo. Zijn de gymspullen aangekomen? Ja, die zijn aangekomen en die zijn allemaal uitgedeeld. 40 scholen? 40 voedselcontenten uitgedeeld. Hoeveel? 10 scholen. 10 scholen die krijgen. Ja. En hoe was de reactie? Ja, dat was overweldigend, fantastisch. Ik moet eigenlijk één reactie eruit uithalen, dat was van de Laura Barnett school. Ja, wat deden ze? Nou, wij werden gevraagd door het hoofd van de school om de volgende dag terug te komen, dus samen met Stefan Groothuis vanuit Nederland, die van de Stichting Sport voor Children, die dus hetgene verstuurd had. En we kwamen daaraan op de Laura Barnett school en de hele school zat in de gymzaal, de hele school. En samen met de leerkrachten. En ze hadden dus de helft van de zaal met banken afgezet. Banken die ze ook gekregen hadden. En aan de andere helft hadden ze dus nieuw materiaal. 2 kasten, 2 valmatten, een mini-trampoline en een springplank. En toen gaf dus de gymdocent een demonstratie. Wie was de docent? De heer ik dacht Sint-Nicolaas. Nicolaas? Ja, Nicolaas. Ja. Oké, fantastisch. En de kinderen, hoe was de reactie bij de kinderen? Ah, de kinderen waren ontzettend positief, want je kan er wat meer mee doen. Die zaal was bijna leeg, er was niks in. Wat moet je dan doen? Dan kan je een bal spelen, je kan een bal ingooien, maar nu kan je echt van alles doen. Kan je de kinderen wat leren. Je kan de kinderen wat, ja. Wordt dit voortgezet volgend jaar? Ik weet het niet. Het wordt in ieder geval wel een keer voortgezet, want de heer Groothuis die heeft eigenlijk te weinig van het eiland gezien omdat hij aan het werk was. Maar die zegt, ik kom absoluut terug. Nou, ik zeg dan kunnen we misschien weer wat regelen, maar neem dan weer de 40 voetscontainer. Ja, zeker. 41 voets hebben ze mee gezonden. Ja. En hoeveel scholen die profiteren ervan? 10? 10 scholen. Ja, dan moeten ze 10 van die dingen sturen. Dan ja, dat nee, maar het is fantastisch hoor. Ja, fantastisch. Echt geweldig. Kijk, ik heb gehoord dat RCA een nieuwe grasmat heeft. Ja, RCA heeft gisteravond zijn nieuwe, zijn kunstgrasveld geopend. Een veld van 20 bij 40. 4 bij 4 dus? De 20 bij 40 meter. Dus een halve veld? Ja, een half veld, sorry. Iets kleiner. Zo'n half veld van, ja. En dat ging gepaard met bijvoorbeeld de mini-baby's van 5 jaar. Nou, dat was een fantastisch gezicht. En dus dat is wat men best ook wilde, een aantal nieuwe kunstgrasvelden. En dit is dus helemaal volledig door RCA opgezet. Maar ja, dat is ook mag het gebruikt worden door scholen en voor de rest door anderen. En natuurlijk wordt er zelf getraind. Ja. Zeker weten. Maar het was een feest gisteren. Televidente, nós vamos dar uma outra cortica, se ninguém vai subir nós vamos no Masco, Leo de Hertog. Televidente, dank porque estamos conosco junto com o senhor Leo de Hertog. Leo, RCA blijft het alleen maar bij die bijveld? Laat ik het bijveld noemen? Ja, nou ja, ik denk dat er in de toekomst ook wel, maar ja, naar de grote velden. Ook naar grote velden en zo. Kijk maar bij Britannia en er zijn een aantal andere clubs die dat ook willen, maar ja, dat is nog een beetje. Het is een beetje duur. Het is een beetje, dat weet ik wel. Ja. En verder is er natuurlijk gisterochtend heeft Minpres dus gemetseld. De eerste steen gelegd bij Boucheri. Wat komt er daar? Daar komt ook een kunstgrasveld, ook een 20 bij 40. Waar is die precies?
Precies, tussen twee van die, Scholen? van die huizenblokken. Oké, bij Bashiri. Oké, bij Bashiri, ik weet nog weer waar het is. Ja. Oh, dat is mooi, dat is mooi. Wanneer zijn ze klaar met dat? Ja, hangt een beetje vanaf, want het werk van tevoren is allemaal op tijd of vrij snel klaar. Alleen wachten op kunstgas en dat komt uit China. Ja, die van Brittannië is ook uit China. Ja, het is die hetzelfde. blijkbaar Het wordt goede kwaliteit, maar goedkoper. Ja. Goedkoper. Ja. Dus die eerste steen bij Bashiri is zo gelegd. Ja. En wat gaan jullie morgenavond doen? Oh, morgenavond er komt een delegatie van de KNVB komt er morgen. Of die komt vandaag, sorry. Die komt vandaag aan. En onder andere dus de directeur World Coaches en oud-international Aaron Winter. Die morgen of overmorgen ook een clinic voor de jeugd zal geven. En morgenavond wordt er dus een voetbalwedstrijd gespeeld. Eigenlijk hebben we ook dezelfde voetbalwedstrijd gespeeld toen bij de opening van het kunstgrasveld daar. En toen was het een KNVB-AVB combinatie tegen Philips. En nu is het dus een KNVB-AVB combinatie tegen zeg maar, een heleboel mensen van het bestuurskantoor en nog wat andere mensen. Gaan Aaron Winter en gelederen naar het stadion vanavond? Ik denk zeker. Die gaan zeker naar het stadion. Ja. Want je zei tegen mij ook dat iemand van de PEC Zwolle er is? Ja, dus die is meegekomen. Dat is de technische directeur van PEC Zwolle. Van de Eredivisie? Ja, Gerard Nijkamp. Ja. Omdat dus... Want je hebt hier die lawyer, volgens mij, die zit hier. Die is de DT van de selectie, van de selectie. Ja. Die komt uit de een PEC. andere naam, ik ben even zijn naam kwijt, maar die is dus hier nu met de selectie. En omdat dus Elvis Albertus, die heeft dus stage gelopen bij PEC Zwolle. Ja, dat weet ik. Vandaar dat er dus... Hij heeft een PC1 gehaald daar, joh. Ja. Dat is goed. Dat is Ja. goed diploma. Ja. Gerenommeerd. Ja. Zeker weten. Kijk, te weinig propaganda. Ja. Vind je niet? Ja, dus voor de wedstrijd vanavond. Ja, maar vanavond. Ja, dat is... Op de Facebook heb ik een paar keren gezien, maar nergens meer. Nee, dat is jammer. Maar goed, ja, dat vind ik jammer, ja. Want kijk, ze praten vaak over een wedstrijd van het nationale team, praat je over de 12e man. En Dat de is 12e het man is je publiek. Zeker weten. Dus, Zeker weten. Ja, ik hoop dat het vanavond aanwezig is. Weet je wie van Nederland is gekomen om in de selectie te versterken? Is Dansen gekomen? Ik weet dat... Dag Breinburg, ik ken Breinburg heb ik ook gehoord, ja. Breinburg heb ik gehoord. Een van NEC. Van NEC, ja. En van Cambuur? Ja, maar de naam ken ik niet. Maar okay. ik hoop dat we... Ja, we staan 2-0 achter, maar goed, ik hoop dat we dat goed kunnen maken. Het is niet onmogelijk, laten we het zo zetten. Nee. Nee, helemaal niet onmogelijk, maar Ze moeten in ieder geval geen voorbeeld nemen aan het Nederlands elftal. Vind ik jammer hoor. Ja, ik vind het ook jammer. Ja, wat ik heb gezien. Het is helemaal, afgang joh. Ja. En wat zei de commentator op een zeker moment? Het is niet dat het niet willen. Het is het onvermogen van Nederland. Wat gezien daar. Ja. Nou ja, ik heb vandaag toevallig in de Nederlandse krant geregeld commentaar van bijvoorbeeld van Gullit en van Kieft en zo. Nou, Cruijff. Ik heb van Cruijff gelezen. Was niet mals. Helemaal niet. Nee. Van Cruijff ook. En Cruijff, zijn kritieken, die telt zwaar mee hoor. Die telt heel erg zwaar. Ja, zwaar mee. Want hij is bezig, hij probeert dus die oude touch weer terug te zetten in het Nederlands voetbal. Want volgens mij, we hebben een generatie, Nederland heeft een generatie verloren. Ja. Want na wie? Na 84 geloof ik, of 88, toen ze Europees kampioen waren. Ja, toch bleef ze een tijd meedoen in de top. Aan de top en toen... Na de laatste World Cup zijn ze naar beneden gekomen. Ja. Dat is jammer, vind ik wel. Na Van Gaal. Ja. Na Van Gaal is die afgang. Ja. En ja, dan moeten we gaan kijken. Ja, we gaan kijken. Ga jij spelen morgenavond? Ja. Misschien komen we even langs. Ik hoop het. Het is bij Brazil, hè? Het is bij Centro Barrio Brazil en we beginnen om 8 uur.
Om 8 uur begint het? We beginnen om 8 uur, ja. En bij hun speelt dus dan Aaron Winter en de directeur World Coaches Johan van Gijn en waarschijnlijk Gerard Nijkamp ook van PEC Zwolle. Eppie Albertus. Die speelt ook mee? Ja, speelt ook mee. En ik denk ook Harm van der Zijde. En bij ons hebben we, hoe heet die? Jonathan Lake en Abby Fowler. We hebben nog een paar. Ik heb als keeper heb ik Hubert Dirks gevraagd. Ja, is een tijd, dat is een goede keeper. Ja. Een goede keeper. Dus ja, we kijken. Het moet gewoon leuk zijn. Het moet gewoon een sportieve wedstrijd. Ja, zeker weten. Joh. Wat heb je meer nieuws, Frans? Want je bent met die gymspullen, die zit al rond. Ben je overal geweest waar de gymspullen zijn gezet? Ja. Maar ik ben dus bezig kijken bij de scholen waar het meest noodzakelijk was. Maar ik word nu constant opgebeld van, heb je nog? Zijn er nog scholen? Ja. Dat moet je verwachten. Daarom heb ik het meteen gevraagd. Ja. Is er een follow-up voor dit volgend jaar? Ja, nou er is waarschijnlijk een follow-up, maar het probleem, of er is niet probleem. Er zijn bijvoorbeeld, wat ik heb gymzalen gezien in Bosnië en Roemenië, er zijn veel nijpender gevallen. Maar goed, wat ik hier zie is dat ik bedoel, de gymzaal ziet er soms van buiten mooi uit. Bijvoorbeeld, ik neem de Sint Anna, maar van binnen is er niks. Jammer hè? En dat is jammer. Ja. Zeker weten. Ja. Want de ontwikkeling van de atleten die begint daar, in de gymzalen. Daar begint het. Ja, en daar moeten ze dus een veelzijdige ontwikkeling hebben. Dus niet alleen met een bal, maar ook gymnastiek, turnen, van alles wat ze kunnen, atletiek enzovoort. Televidente, mañana noche, Arno entra jugando na Centro de Barrio Brasil. Depois vai lá, 8 horas, começa às 8 da noite. Nós estamos contentes de ter tudo é bom notícia, né? Por mim, Piedra agora por na Bushiri, vai vir um kunstgrasveld in Aanland, de 20 para 40. É dia se abrir a noite e moet je naar die school, dan já tem 10 school que recebe diferente material quando sou muito contente com ele. Nós espera de coração que saque não ser repetitivo sobre o é uma necessidade grande de nosso mundo na school seguro. Hey, bedankt joh. En bedankt voor het goede werk joh. Vooral met die gymspullen. Het gaat zijn goede richting in. Dat is de goede richting. Zeker weten. Oké.